406 met 90% in de wolken. Radar Croatia for Alpha Sierra, level 1 on fast 130 engine on Victor. Mag ik voor je categorie? NTI's. Amsterdam, good day, Emirates 147 Heavy, speed is 270 or less. Is all. Emirates 147, good day, maintain your speed 270 or less. Fly direct Artip, landing runway 369. Daarom 362 Foxtrot, fly direct Sonam. Sorry, Sonam, Taramana 362 Foxtrot. 8122, call Groningen approach, 120.305, tot ziens. 20305, ja, 8122, tot ziens, bedankt. Hailed approach, hello, 8122, descending 80, inbounds Omvar, and we have copied information, Lima. 8122, Elder, proceed inbound XR, prepare the RP approach runway 05, there is Papa. Direct XR, runway 05, yeah, well, prepare the RP approach runway 05. 8122. Just be sure that's XR, Victor Echo X-Ray Alfa Romeo. XR, dank u wel. 8122. Vexar weer. Ik ga de cabin call alvast geven. Check. Cabin crew, prepare for landing. The cabin call has been given. Alright, check. 8122, descent altitude 3000 feet, QNH van 009er, cleared RMP runway 05. Down to 3000 feet, clear RNAV approach, runway 05 on QNH 1009 at 8122. Ja, per checklist allemaal. Per checklist altimeters. 1009er, passing 9860 now. Checked, per checklist completed, sir. Ja, hij is nu, ja, check. So, ik had hem zelf even aangezet, toen jij even aan het bellen was. Ja, check. Nice. Nou ja, de RP05 as briefed. Ja. Het zal heel wat regen zijn zo. Rain. Het wolkje gaat die kant op. Ja, dus dan kun je het net, ja. Net ik vind dat je dat heel goed hebt bedacht. Kijk, dat wel wat minder fel zou worden buiten, maar er kan een bedreukje uit. Zal ik de walk-around voor je doen als het zo hard regent? Zodat jij de Amsterdam nog voorbereiden. Precies. Oh. Is dat ook een leuk filmpje of is het iets te nat buiten? Dit is te nat. Vlieg jij maar heen, zei een collega een keer bij Rovaniemi. Ik zei, oh ja, is goed, leuk. Ja, ik ben nooit geweest. Was daar min 20, 30 knopen wind. Ja, ik snapte wel waarom. Ik heb opeens wat paars bij Tufox. Misschien moet... mogen we Vexar en dan Omvar, zal ik dat vragen? Misschien wel. At 8122 regarding weather, can we proceed Vexar and then Omvar for the RNAV approach runway 05? 8122, that is approved. Thank you. En dan weer die andere, G509.
Check, retard, Vino speeds. Een beetje happy. Ja, je hebt nog 10 knopen speling hè, op je descent speed eventueel. Ja. Dat is ook weer zo. Het is net iets te veel paars, zeg maar. Blaas soort van de goede kant op. Maar Absoluut. Zullen we er wel last van hebben. Nou, snelheid wordt eruit gehaald. Mooi op zich zo. Beetje Tower, Logan, live on 4. Ja, dat zal wel zo blijven. Live on the 4 tower, Logan. Live on 4, airborne windschoten, 3 dB, Retard, proceeding Venus path. towards hill, that extend to the control zone, maintaining 500 feet at the moment. Live on 4, proceed via point Tango to the field for right downwind runway 05 with a Romeo QNH van 009. 20 below at Romeo Vexar. 009, Check. via Tango No problem. towards right downwind to hill 5, live on 4. And on the path again. Ja. Flaps 1 please. FMC speeds. Nou, het ziet er wel oké uit, zeg maar. We Het is, zitten er echt wel ja, vrij van. je ziet ook wel wat, Het is nu ook wat wat ruimte ertussen. maar ik denk dat het wel een goede visueel. call was om. Ja, ik denk het ook. zo. Dit was net niet leuk. Die hebben we gezien. Check. Approaching, well, 700 feet to level off. That's alright. We are cleared. Cleared. Vanaf Vexar mochten we zakken naar 2000 en 2000 erin. Correct. Dankjewel. Flaps 5. Goede kant, alles armed approach. Check. Jan. Final approach course and glide path armed. 1000 feet to level off. Check. Lekker headwindje nu. Nice. Ja, dus dat komt wel goed. I think so. Gear down, please. Final approach course, glide path and 2500. speeds. Right. Flaps 15. Gedaan. Distance approach altitude zadel vastgezet. Altitude check. Check. Oh, whoa. Altitude 2000 to 140. Check. Ja, dankjewel. Flaps 25, please. And established inbound zone of approach 05, 8122. 8122 is clear to land, runway 05, wind 01014. Clear land, runway 05, 8122. 01014 is nog steeds 5 knopen. Dus Ja, check. flaps 40, please. Landing checklist. The landing checklist, engine start switches. Continues. Speed brake, Armed. landing gear, Down. flaps. 40 green lights. Landing checklist completed, Miss approach 2000 is set. Nice. Ik zet even Yes, je please. windcorrectie. Nou, de wiper heeft nog niet echt veel zin nog. Nee. Voor missed approach eventueel is niet zo erg rechtdoor. Nee. Nee, qua weer bedoel je. Ja, Ja. check. Stabilized. Check.
approach lights. Contact. Check. Als je wat met wipers wil en zo. Zoiets. Ja, low is goed. Ik denk dat er iets onderzakken dat beter wordt. Ah, Papi ook goed te Ja, zien. Papi is te zien. Mooi. Disconnecting autopilot en autothrottle. Check. $500. Check. Approaching minimums. Check. Zo. Minimums. Check. Ja, check. Slightly high on the Papi. Mooi. Slightly low correcting. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Speed break up. The reverse. Reverses normal. Netjes. Zo. Zo. The brakes off, please. Our rigs are off. Live 4 is approaching Tango. Zonnepanelen. Yep, zonnepanelen. Heel veel. Right hand base, runway 05 is number 1. Right, 60 fast. 5 number 1, live 4. Irritante wipe. 8122 via Alpha to stand Alpha 14. Via Alpha voor stand Alpha 14. 8122. Zo. Is nou een museumstuk daar staan? Wat is dat nou? Ik weet het niet, ja. Die fokker bedoel je? Stand 14, ja. Ja, het is hier naar links, Alpha. Hoekje zeker, of niet? En dan net eromheen en dan, ja. Gelukkig hoeven we niet naar de apron te lopen, maar het is net iets verder. Live 4, medium traffic landed 1 minute ago. If you wish, you can proceed for a mid runway base. Medium. Dat is beter dan klein. Check, die had ik al eens aan. Alleen deze nog. Ja, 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 ja. Die doe ik voor jou. Hoppa. Ja, touchdown, een beautiful touchdown at 12. Ik heb hem al lopen 1 minuut, 1,5 minuut te gaan. The pressure is on. Live 4 is cleared land 05 in 01010, maximum 18. Dus Transfer er? via Alpha to Juliet. Ja, dus. En Alpha to Juliet, live 4. Dat dus. Dat dus. Die is echt slecht. Dat dus. Oh, 1-4 hebben we trouwens. Nee, we Ja. zitten hier in de hoek. Zo. Ja, precies, dat zei ik. Oh, 1-2 zei ik. Maar het is 1-4. Heel Beetje goed. de standaard Transavia parkeerplaats. Ja. Kijk, heb je Windelt Insights? Oh, dat is de windel. Heb je de Marshall Insight? Dat De is Marshall misschien ook- heb ik Ja, check. Of ik windel inside, dat weet ik niet. Nee. Ja, dat zie je wel. Hij is groot. Hij doet ook alles. Hij staat gewoon te lachen in de regen. Wat een goede vent is het ook. Ja, man. Leuk. Cabin crew is on flights. Die staat er in ieder geval op. 3 minutes past. Hoi.
Mooi. Lekker gedaan. Have a good check slice. Disarm to cross check. Yo. Hi, slice disarm. Hartstikke mooi, komt ie hoor. Oké, mijn crew doors may be opened.